Omroep ZVL volgde Romy en Carlo Galla uit Aardenburg naar de Special Olympics En waar is dat? in Tilburg. En wat ga je daar doen? Paardrijden. En dan? Dressuur, hè? Ja, dressuur. Romy is de ruiter en ik ben haar coach. Ik ben zowel vader als coach. Nou, in feite komt het van Romy vandaan, want Romy die heeft een lichamelijke beperking. En om die lichamelijke beperking te ondersteunen deed ze therapeutisch paardrijden, ook richting Ede in de Biezen. Daar zat een dame die gaf les. Alleen op een gegeven moment is die verhuisd en die kon geen les meer privé geven. En dan zijn we op zoek gegaan naar iemand anders die wel les kon geven aan Romy, CQ wou geven aan Romy. Ja. En zo zijn wij bij Evelien van het Kroonhof terechtgekomen. En dan is het balletje beginnen rollen van paardrijden, maar Romy wil wel sporten, maar dan in de zin van ik wil een sport doen om iets te bereiken. Oké. En daaruit is dan voortgevloeid eigenlijk dressuurwedstrijden voor mensen met een beperking. Die wedstrijden die zijn bij Manege Balans een Drijschor. Die wedstrijden liggen nu even stil. Nu ligt de focus echt op de Special Olympics. Want dat is een ander soort proef als dat ze daar rijdt. Alle proeven door elkaar, dat wordt te veel voor Romy. We zijn ervoor gekozen om nu bij Evelien echt ons te focussen op de proef die als ze moet rijden bij de Special Olympics. Romy traint al een aantal jaar bij ons. In het begin was er nog geen sprake van Special Olympics, maar toen kwam dat toch in de picture. En ja, toch leuk om ze daarbij bij zo'n traject te mogen helpen, hè, te mogen begeleiden. Dus heel leuk om te doen. Ja, we zijn toch al enige tijd aan het werk. Mooi. En is ze thuis ook al een beetje ermee aan het oefenen, dat ze ook zelf de proefje uit het hoofd leert. Ja, dat is voor kinderen ook bijzonder, dat ze het toch wel allemaal goed kent. Ja. Dus ja, ik vind het heel knap. Vanaf je 8e jaar denk ik. Nee, vanaf mijn derde al, hè. Thuis, maar wedstrijd? Bij hiken ben je begonnen op je 8e jaar denk ik. Ja, 10 jaar. 10 jaar hè? Ja. En wedstrijden doe je? 4 jaar. We gaan ook gaan trainen in Tilburg, waar de wedstrijd verreden wordt. En dat is dan een stukje naar Romy toe, om haar meer al op de gemak te stellen van hey, dit is de omgeving. Dat ze al enigszins weet waar ze komt, dan is die spanning al een stukje minder. Best wel leuk, alleen soms wel een keer lastig. Wat is er dan lastig? Bij mijn wedstrijd voor de Special Olympics ben ik dan de EBE grote volt. De figuur de cirkel vind je moeilijk hè? Ja, want soms is het wel een keer... Het is soms een paas hè? Ja, En wat moet het eigenlijk zijn, een mooie ronde? zeker. Wij zijn van mening als Romy de proef thuis oefent, als ze de figuren thuis oefent goed op papier, dan zit het ook beter in haar hoofd. Romy kan sowieso niet lezen en schrijven, dus ik moet de proef niet aan Romy geven en laten lezen. Zo kan zij hem niet leren. Door de proef thuis te oefenen, leert Romy ook de proef uit het hoofd. En momenteel zijn we eigenlijk al zo ver dat ze voor 95% de proef in haar hoofd heeft. Romy die rijdt los, zonder begeleiding. Ook weer met een doel. Als ik in de top 3 weet te rijden, mag ik waarschijnlijk ook meedoen aan de Special Olympics internationaal. Tijdens de Spelen wordt er een paard ingezet van de manege. Dat gaat ook niet zomaar. Het is niet dat ze zeggen van hier heb je een paard, dan moet je het doen. We hebben een matching. Dat houdt in dat het paard en de ruiter is een voorselectie in aan de hand van gewicht en lengte. En de manege bepaalt van dat paard wijzen we je toe. Dan gaan ze matching rijden, kijken of de klik echt erin werkelijk is, of de combinatie goed genoeg is, of dat er nog een ander paard ingezet moet worden, want die mogelijkheid is er daar. Ja, ik zie het best wel zitten. Ik moet dan natuurlijk ook nog tegen andere ruiters het opnemen. En of ik dat helemaal 100% zie zetten, ja. Als je zou zien hoe dat Romy begonnen is, in het begin die Evelien, dan heb je dat lage paard, dan zat ze helemaal scheef. Dan zag je na 10 minuten zag je de spanning aan zakken. En dan ziet je dat ze nu rijdt, met welk paard dat ze nu rijdt, hoe groot dat die is. Ja. En als je die stappen allemaal ziet, in het begin dacht ik van, ga je daar echt op gaan op zo'n grote? Maar nu zie je dat niet meer. Nogmaals, goedenavond iedereen.
van harte welkom bij de openingsceremonie. En op X gaan we halt houden en groeten. En dan maak je bij E rood. Het ging super goed. Ik denk dat ik best wel veel kans maak. Prachtig. Mooi. Eerste keer Olympische Speel bij Special Olympics. En dan genieten van je eigen dochter. Moet je wel even woest lekker, ja. Helemaal fantastisch. Zeker de eerste keer. Gisteren mooi gereden. Vandaag had ik het idee dat het nog beter reed als gisteren. Vandaag was er ook veel meer spanning, meer publiek. Ja, alles is anders op zo'n moment. En dan zie je dat ze dan toch anders reageert. En dan toch zo presteren. Ja, voor mij is ze honde nummer 1, ook al is ze niet eerst. Dus dat gaan we straks horen, maar ik ben sowieso trots op Romy. Damien Blok, Eljo van Hagel, Kaya van Bakel en Romy Gallen. Dan gaan we naar plaatsje nummer 3. En die mag naar de nummer 3 lopen, dat is Romy Gallen, de bronzen medaille. En dan is de tweede plaats voor Kaya van Bakel. Nou, Kaya van Bakel, 3, 2, 1. Mooi bal, dat gaat ook bij de kring. Nee, mooie vraag cadeau. Nee. Op je hand leggen.